Auto's. Ze zijn altijd onderweg, van A naar B. In een razende roes op weg naar weer een volgende bestemming. Maar ook de automobielsector gaat altijd maar rechtdoor. We maken auto's, rijden erin en uiteindelijk belanden ze op de afvalberg. Grondstof, eindproduct, afval. Lineaire economie. Maar wat als je auto's en hun onderdelen oneindig kan gebruiken? Cloud is ontstaan na een aantal projecten om de technische haalbaarheid en financiële haalbaarheid van de circular economy vorm te geven. En hier is dus gebleken dat partijen om dit waar te maken moeten samenwerken om samen naar een nieuwe toekomst toe te werken. Grondstoffen worden schaarser. Ook de automotive-industrie merkt dat. Hergebruik en recycling is het antwoord en cloud kan dat proces versnellen. Uniek aan dit programma is dat we door de manier van samenwerken met alle partijen alle kennis bij elkaar kunnen brengen om het systeem zo te kunnen ontwerpen dat het optimaal geschikt is om later ook in de keten verder te recyclen. Een duurzame materiaalkringloop is nu al mogelijk voor bijvoorbeeld dashboards, deurpanelen en wielkappen. Dat bewijst IAC. Daar wordt restmateriaal, afkomstig van een spuitgietproces van kunststof auto-onderdelen, ingezet als recyclaat. Sinds 2005 is IAC al zeer actief, maar eigenlijk vrij alleen op de markt. Afgelopen jaar hebben wij in samenwerking met Cloud projecten kunnen versnellen en grondstoffen op de markt kunnen brengen. Het gerecycled materiaal is geanalyseerd en getest door de laboratoria van 2 producenten en door het onderzoeks- en opleidingsinstituut Chill. Nou, het Cloud-project heeft voor Chill betekend dat wij toegang krijgen tot bedrijven die werkzaam zijn in de automotive-industrie. Nou, werken bij Chill doen wij onderzoek voor bedrijven op het laboratorium op een hele laagdrempelige manier samen met studenten. De uitkomsten waren spectaculair. Het recycled materiaal behoudt alle hoogwaardige functionele eigenschappen en voldoet aan alle specificaties. En voor studenten heeft dat betekend dat zij in aanraking kwamen met begrippen als circulaire economie en recycling. Een kleine toevoeging levert zelfs een nieuw materiaal op met nog betere eigenschappen dan voorheen. En dat is een mooie les voor meer bedrijven. Cloud heeft concreet voor ons opgeleverd dat wij als partner van Cloud nu beschikking hebben over de faciliteiten van Chill, maar ook kunnen praten met de andere partners van Cloud over recyclage. Samenwerking leidt tot het optimaliseren van producten en processen. Kennis delen, elkaars faciliteiten gebruiken en kosten besparen. Samen werkt. Betrokken partners bij Cloud zijn ketenomvattend op dit moment. Dat gaat van basischemie tot converters, injection molders, design. Partijen die systemen samenbouwen, de OEM's die betrokken zijn vanuit een manufacturing rol, maar ook vanuit een mobility rol. Partijen als leasemaatschappijen, we hebben aansluiting gevonden bij de overheid, ondersteuning vanuit de overheid en zelfs brancheorganisaties sluiten zich aan op dit moment om bij Cloud succesvol te gaan ondernemen. Circulaire economie vraagt om een heel andere samenwerking tussen ketenspelers. Het gaat immers om samen innoveren en gezamenlijke businessontwikkeling. De bijdrage van Cloud voor Automotive NL zien we dat bij verschillende leden het omdenken is ontstaan van lineair naar circulair. En dat vinden wij een hele belangrijke stap. Het heeft voor deze regio bijgedragen, in een regio waar veel bedrijven zijn die toeleveren aan de automobielindustrie, dat ze door samenwerken in de circulaire economie nieuwe kansen zien. Er zijn 3 trends in de automotive-industrie: elektrische aandrijving, CO2-reductie en materiaalreductie. Producenten streven wat het laatste betreft naar lichtgewicht oplossingen, zoals het gebruik van kunststof. Neem dan bijvoorbeeld de ontwikkeling van lichtgewicht autodaksystemen. Het Circular Sunroof Frame is een frame dat we met alle partijen in de keten willen ontwikkelen. Uniek aan dit programma is dat we door de manier van samenwerken met alle partijen alle kennis bij elkaar kunnen brengen. Tot nu toe wordt metaal gebruikt. Dat zorgt voor stijfheid en lange levensduur. Metaal is echter zwaar, waardoor autogebruik leidt tot verhoogde CO2-uitstoot. En het doet een groot beroep op fossiele brandstoffen. Een consortium van bedrijven, van grondstof tot autofabrikant, wil daarom een nieuw autodaksysteem ontwikkelen op basis van nieuwe en gerecyclede kunststoffen. Ja, normaliter zijn wij Polyscope als materiaalontwikkelaars niet in contact met de ontwerpers. En nu zitten wij al in een heel vroeg stadium ook met de designers aan tafel. Cloud heeft als onafhankelijke partij hier de rol van ketenregisseur. De voordelen van die ketenaanpak? Het versnelt innovatie en het verkort de tijd om nieuwe producten naar de markt te brengen. Samenwerken is niet vanzelfsprekend. Dat vraagt vertrouwen, het vraagt dat men kennis gaat uitwisselen, dat je elkaar moet gaan leren kennen om te komen van waar zit ieders kracht. Dit is dé manier om samen naar nieuwe businessmodellen te werken, nieuwe technologieën, blockchain-achtige discussies te voeren met elkaar. Een auto staat 90% van de tijd stil en rijdt slechts 10% van de tijd. Dat schreeuwt om nieuwe businessmodellen, autodelen bijvoorbeeld. Op een industrieterrein de energiebehoeften, het gebruik in kaart brengen
En daarnaast ook een e-car share introduceren. Op industrieterrein Holtum Noord in de gemeente Sittard-Geleen hebben de bedrijven een heldere ambitie geformuleerd. Optimale mobiliteit die duurzaam en goedkoper is dan de huidige wagenparken. Daarom heeft Cloud er initiatieven ontwikkeld om een autodeelprogramma met elektrische auto's op te zetten met bedrijven. Mooi voorbeeld van het zetten van een stip en het zetten van de eerste stap. Wij doen mee aan het deelautoproject omdat het voor IAC het groene karakter onderstreept. Wij geen investering hoeven te doen in auto's en het een mooie kostenbesparing is, want je betaalt alleen dat wat je gebruikt. Kortom, we leven in een tijd van grootscheepse verschuivingen en nieuwe businessmodellen. De automotive-keten zal niet meer zo gericht zijn op afzet en omzet, maar op functie, performance en kwaliteit. Onze aanpak daarbij is dat wij samen met het bedrijf een soort scan maken van hun bedrijfsvoering. Daarmee inzichtelijk krijgen welke stromen bepalend zijn voor hun footprint. We leggen dat vast in een grafisch beeltenis waarop kansen en knelpunten gepresenteerd worden. Nieuwe manieren van produceren, nieuwe samenwerkingsvormen en slimmer omgaan met energie. Er is een rol nodig in de keten die dat gaat invullen. Het hele proces te optimaliseren, te versnellen, wat uiteindelijk zal leiden tot een veel beter resultaat. Dat is Cloud, een Zuid-Limburgs initiatief uitgegroeid tot een dynamisch platform. Cloud vult die nieuwe rol in om daarmee samen te versnellen naar een duurzame toekomst.